Voorzitter, naar aanleiding van recente gebeurtenissen waarbij raadsleden geïntimideerd en bedreigd werden omdat andere mensen het niet eens waren met het fractiestandpunt dat deze raadsleden verwoordden, hebben de burgemeester, de griffier, een politiefunctionaris, mevrouw Tahar en ik bij elkaar gezeten om dit probleem te bespreken. De fracties van LAS en CDA wilden met een motie oproepen om geen intimidatie, bedreiging of discriminatie te accepteren. Veel raadsleden vonden dat veel te algemeen opgeschreven en wilden weten wat de indieners van de motie precies bedoelden met intimidatie en bedreiging. En vooral wat de aanleiding was van deze motie die voor de meeste raadsleden volstrekt uit de lucht kwam vallen. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Toen ik dit binnenkreeg, dacht ik, waar gaat dit in hemelsnaam over? Ja, toen ik die motie zag, toen dacht ik, waar komt dit nou ineens vandaan? Niemand weet, behalve degenen die dit opgesteld hebben en besproken hebben, waar dit precies over gaat. En dat, ik vind dat niet handig. Het zou kunnen gaan over mijn onfatsoenlijke gedrag. Het zou kunnen gaan over het discriminerende gedrag van hele andere raadsleden. Het debat over meer onderling respect in de gemeenteraad leidde echter niet tot eensgezindheid, maar tot verwarring en irritatie. Meneer Gerritsen. Ja, hallo. Ja, ik kom zo, maar ik wacht even op meneer Gerritsen als u het niet erg vindt. En het heeft geen zin. Laten we nou al beginnen met agressief naar elkaar te doen. Dat is nou precies wat we niet moeten doen. Meneer Gerritsen. Ik verlaat de vergadering. Meneer Gerritsen. Voorzitter, ik begrijp even dat u ingrijpt. Het is even het gevoel. Je ligt iets op tafel wat voor sommige mensen heel belangrijk is. Snap ik ook. Ik vind de algemene oproep om elkaar te respecteren en niet te discrimineren. En vind ik gewoon een goede algemene oproep om gezamenlijk daar ons achter te scharen. Meneer Buitenweg. Dat lijkt me ook heel normaal. Want dat is, ook zonder die motie is dat normaal. Je mag ook niet discrimineren. Artikel 1 van de grondwet. Dus ja. Dus ik zou zeggen, haal die motie nu van tafel. Emotie roept emotie op. Wat de heer Gerritsen ook zei, laten we het gewoon apart een keer bespreken met elkaar. Dat lijkt me veel zinvoller dan hier nu te gaan bakkeleien. Als ik alle sprekers zo hoor, denk ik, volgens mij willen we allemaal hetzelfde. Dat we willen na onszelf kijken van hoe gaan wij met elkaar om. En ik hoorde net al de heer Buitenweg een voorstel doen van om eventueel de motie vanavond van de agenda te halen en een raadszaken uit te roepen waar we met elkaar in gesprek gaan. Wat vinden wij normaal gedrag? Wat kunnen we met elkaar? Wat mogen we wel en wat mogen we niet tolereren? En op die manier proberen het gesprek op gang te brengen. Want ja, ik denk dat we eigenlijk hetzelfde willen. Na veel geharrewar trokken LAS en het CDA hun motie in en werd besloten er later verder over te praten in een niet openbare bijeenkomst van de gemeenteraad. Wij hadden zelf ook al bedacht dat raadszaken waarschijnlijk een goed moment is. Dus wij houden de motie aan en wij hopen dat er dan, als we raadszaken hebben, dat er een goede, positieve discussie op gang komt waarmee wij de verbinding weer kunnen tot stand brengen binnen deze raad en niet de verwijdering. Dat er iets ernstig is gebeurd, lijkt waarschijnlijk. Want raadslid Marieke van Doorn van LAS zei dat er over is gesproken met de burgemeester, de griffier en de politie. Verder hield zij en vooral raadslid Lisbeth Terhaar van het CDA zich op de vlakte. Maar woensdag wilde raadslid Marieke van Doorn in antwoord op vragen van A-Visie vertellen dat ze de motie had ingediend naar aanleiding van twee recente gebeurtenissen. Volgens haar hebben na afloop van de debatten over het theaterhotel en over A-Visie sommige raadsleden zich geïntimideerd gevoeld door opmerkingen van bezoekers in en buiten de raadzaal. Zelfs zo ernstig dat het is gemeld bij de politie. Het ging dus niet om raadsleden onderling, zegt Van Doorn. En overigens ook niet om medewerkers van A-Visie, volgens haar. Maar raadsleden kunnen wel respectvoller met elkaar omgaan, erkent zij. Ze is het er trouwens niet mee eens dat de gemeenteraad hier verder in het geheim over praat. Zij vindt dat zo'n debat in de volle openbaarheid moet gebeuren.